Dit is Wim Tegels, ecoloog en wolvendeskundige. Expert op het gebied van preventieve maatregelen. De meeste wolven kruipen graag als ze ergens naartoe gaan, ergens onderdoor. Dus deze wolf zal eerst onder deze draad doorkruipen. Dan kan hij geen aanloop meer nemen om te springen. En ik kan letterlijk zijn kont niet keren of ik kom aan twee kanten aan de stroom. We hebben dat in Nederweert uitgeprobeerd bij een heel lastige wolf. Waarschijnlijk heeft hij er kennis mee gemaakt en hij is verhuisd. Sinds januari spreekt deze wolf weer Duits. De natuur kan soms wreed zijn. Stuk voor stuk makkelijke prooien voor de wolf. Nou, dit is wat je natuurlijk niet wil als boer zijnde, dat je schapen worden aangevallen door de wolf. Nou, vandaag leren de boeren verschillende preventieve maatregelen om die schapen te beschermen tegen de wolf. Zoals dit schrikdraadsysteem op een quad. Deze aanpak wordt in Duitsland vaker gebruikt om grotere gebieden te beschermen tegen de wolf. We moeten er dan mee leren leven. De realiteit is gewoon dat die wolf hier rondloopt. De realiteit is ook dat hij beschermd is. En dat is dus de opdracht en de uitdaging waar wij op dit moment voor staan. Dit zijn recente beelden van een wolvin in Belgisch Limburg. Als je goed kijkt kun je zien dat ze zwanger is. Volgens experts is ze half april uitgerekend. Over 2 jaar zullen de welpen op zoek gaan naar ieder een eigen territorium. Zo komen er steeds meer plekken bij waar de wolf zich vestigt. Dan gaan we dus kijken hoe kunnen we met relatief eenvoudige en goedkope middelen ons standaard systeem van 90 centimeter verbeteren. Dat hebben we gedaan door een opzetstukje te verzinnen wat eigenlijk een soort uitsteekseltje wordt, waardoor die wolf als het ware, als hij langs de draad loopt, ook nog een plafonnetje boven zich heeft. Heeft u dingen gezien waarvan u denkt van, hé, dat is misschien ook wel iets voor mij? Nou, het dubbele draadje ervoor, dat is toch wel iets wat snel opgezet is, want weinig arbeidsintensief. Dus. Gewoon eigenlijk heel simpel, een dubbel schrikdraad en dan is het eigenlijk al afdoende. Een extra draadje ervoor, ja. En soms is de oplossing zo simpel, hè? Ja. Je moet maar net opkomen, hè. Ja.